zijn in Theater Sneek, een onderdeel van het cultuurkwartier Sneek. We hebben vandaag de jaarlijkse kerstshow. Dat is al sinds 3 jaar een traditie. Van het kunstencentrum Atrium in samenwerking met Theater Sneek. Nou, onze dochter die doet mij. Het is altijd een genieten als hij just met een big smile staat ze dan op het podium. Had je een mooi plakje in de zeel? Ja, natuurlijk balkon. Al heel vroeg zijn de kaarten besteld. Ik mag wel naar je zat to your knees out there. Of ik val in de zee. I feel when you touch my hair. Wat we vandaag op het toneel zien, dat is dans, zang en muziek. Waar ben je omdat mijn zoon mij doet? U zo'n rimmer. Rimmen het mijn gelukstjensje ik mooi. Dus dan komt het wel goed. Ja, want Rimmen vindt het een beetje spannend. Ja, we zijn er helemaal klaar voor. We gaan ervan genieten. Nee, maar die eerste minuut duurt wel heel lang. Ja. Wij hebben musicalopleiding Must. En wij doen eigenlijk alle verschillende musicalnummers in deze voorstelling. We elke vreed hebben dan repetitiedagen. En elke maandje is het zo van, oh, nog een paar dagjes sliepen. Oh yes, het is bijna toontje. Oh yes, het is vreed. Ja. Ja, dus het is superleuk altijd. Doe gewoon even bij die. Dicht? Maar als je nou niet zag van niks, van een script, nou iets heel moois in. Dat vind ik eigenlijk wel het allermooiste. Het is nou nog spannend, maar als je stemmen erin is het, dan gaat alles goed. Had hij hem haast op? Ja. Spannend. Wat van mij. Wij wensen je een hele mooie Christi.
door het dier van alles bij het einde. We binnen lieke droom. Even stilstaan, geniet je van elkaar. Wat een land. Mag er nog dit zijn? Ja. Maar het is wel goed als jij daar staat en ik hier. Ja. Dus als jij je daar ook prettiger bij voelt. Ja, ik pas me zo aan, ja. Ik ben zo flexibel. Wij zijn allebei doof namelijk. Hij aan die kant en ik aan die kant. Huh? En het is natuurlijk heerlijk om met Jannie samen te zingen. Dat was al een wens van ons de afgelopen 3 jaar, 4 jaar. Ja, dat zeggen we al heel lang tegen elkaar. We moeten ook eens even samen zingen. Ja. Wist wel niños. No, it's cold outside. Nu moet je. Dus ik dacht, ik help je maar even. Nou, top. Ja, Ik vind het gezellig, ja. Toby is dus een beetje laatst met je binnenkwam. Ja, ik werd vanmorgen gebeld en door de zanger Mark, die had geen stem meer. En, dus ik heb even contact gehad met Irene en nou, wat gaan we doen? En in eerste instantie, ik had vannacht nog een feestje, dus het was leuk. Maar dit soort dingen, het is altijd leuk om last minute dingen te doen. En dit is natuurlijk geweldig om aan deze productie kerstshow mee te doen. Ja. En wat is die favoriet versje? Baby, it's cold outside. Ja, toch wel? Ja. Ik bad nou naar hoe. Baby, it's cold outside. Of ik val in de zon. Baby, it's
it's cold outside. Maar de joen wie is Been hoping that you'd drop zo in. fijn en warm. I hold your hands, they're just like ice. Het zou ongerecht. Beautiful, what's your En hurry? die scheid sleept net meer vast. Listen to the fireplace roar. Dus echt nee, ik moet nog in. Oh beautiful, please don't hurry. Sis, we binnen mijn kleren. Why don't you put some racket on while I De pour? warren voor het Oh baby, it's bad out there. door jou snijden te. There's no caps to be had out there. Dit wie werkelijk Your eyes are like starlight zo'n now. fijne joen. I'll take your hand looks Wat swell. ijs is er, nee. Mind if move a little Door closer? jou snij nog een kopje thee. What's the sense of hurting me now? Ik weet net hoe die. Baby, don't hold out. Ah, but it's cold outside. Ik mat ijs naar huis. Baby, it's cold outside. Wist waar mijn jas No, ligt. it's cold outside. Door wie is het echt een heer. Lucky you dropped it. Maar nou is het clear. Look out the window at the storm. Er wordt vast toe praten. Oh, your lips look delicious, Door wist wel op zijn tong. like the waves upon a tropical shore. Ik skam me idee voor de boren. Your lips look delicious. Het is sensatief Never such a blizzard Ik before. mag nou naar Oh baby, you would freeze out there. Of ik val in de It's up to your knees out there. Maar de joen die is I feel when you touch my hand. en warm. How can you do this to me? Sliep net niet ver. My life En is die so schijt blue. draait ik net meer If you recht. got the moon Ik at weet night. net hoe die. Maar het die. Oh, baby, it's cold Instappen maar. Instappen. Kaartjes graag. Kaartjes. Nou, ga je nog mee? Strijden wonder en het reis van oost naar west. In de noordbergen en de zee. Rijd maar mee, het kost je niet. Je maakt je best. Laat je aan de toppen in de Polar Express. Doe, zet het uit met die ik denk wel wie ik toch maar snel zal gaan. Ik denk hier langs, jongens geen stress. Want alles loopt alleen maar in de Polar Express. Als we daar zijn, roep je yes. Arriveren, weg. Dag de hele weg. Het is een stoomtrein op een tolbril, rijdt beter dan NS. Ook al zie je hem nooit op tv. Als je die wil, blijft in de rail, vliegt tot ziet op zijn best. Dat kun je enkel zeggen van de Polar Express. Het kost je niets, je maakt je best. Sterren schijnen ver boven de sneeuw. We verschijnen op de volgende stop, de Noordpool. Verwacht je pinguïns hier te zien, dan ben je mooi geflasht. Want die leven aan de andere kant. Met ons geluk zijn we op tijd, halen we het best. Laat je aan de toppen in de Polar Express. Stop het buiten, tijd om te vertrekken. Ik wel wie ik, jongens uit te staan. Je bent benieuwd wanneer die komt. Mijn schoorboekje is best. Laat je aan de toppen in de Polar Express.
Euro 2016. Jongeman, dat is geen speelgoed, dat is de noodrem. Gaat u zitten, instappen! Dan ga je hem echt hele bijzondere make-up op. Wat hij hem kreeg op? We hebben dit ook. Witte kleuren. Die hebben we nog kleren. Oh, je bent nog aan het kleren. Wat? Nee, wij zijn nog met kleren. Wij hebben alleen nog maar eyeliner op, maar zij hebben nog kleren. Oké. En vind je het moois dat je hem eruit zorgen? Ja. Nou ja, ze moet op toneel, hè, en dan moet de make-up vrij groot, vrij dik. En van dichtbij is het natuurlijk best wel opvallend, maar van zo'n afstand zie je dat gewoon bijna niet. Dus daarom. En who's next? Dorrit. Ja. Dorrit. Zit.
bells ring. Are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter wonderland. Gone away is the bluebird, here to stay is a new bird. He sings a love song as we go along, walking in a winter wonderland. In the meadow we can build a snowman, then pretend that he's Parson Brown. He'll say I'm married, we'll say no man, but you can do the job when you're in town. Later on we'll conspire as we dream by the fire, to face unafraid the plans that we made, walking in a winter wonderland. De sneeuw glanst zacht in het maanlicht van nacht, van een voetstap geen blijk. Dit lege verlaten land is vanaf nu mijn koninkrijk. Van de storm die in mij woedt, had tot nu toe niemand weet. Het werd mij te veel, hoe ik mijn best doe. Dat wat afstand zo snel weer inzicht gaf, want de vrees die mij steeds voortjoeg, glijdt nu al van mij af. Ik ga op zoek naar wie ik ben, verleg de grenzen die ik ken. Geen goed of fout geldt hier voor mij, ben blij. Laat het los. Voor
wij binnen de kindermuziektheatergroep. Dansen, zongen en acteren. En dat ken je hem al hier heel goed? Ja. Nou, af en toe, een beetje eigenlijk. Ik ben wel heel erg zenuwachtig, dat wel. Ja. Dat is iedereen denk ik wel. Ja, dat denk ik ook. Ja, maar ik denk dat iedereen ook spannend is. Dat stel je voor je valt van het podium af of zo, dat iedereen zo nadenkt. Ja, want ik vind het heel eng. Oh nee, wat nou als ik in één keer stop met zingen? Of als het helemaal fout gaat? Of dat we veel te laat gaan? Of als het veel te vroeg of zo? So this is Christmas. What have you done? Another year's over, and a new one just begun. And so this is Christmas. I hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young ones. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. And so this is Christmas for weak and strong, for rich and the poor ones. The road is so long, and so happy Christmas for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop all the fight. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas. What have we done? Another year's over, and a new one just begun. And so happy Christmas. We hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. Very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. War is over if you want it. War is over now. Top, jullie moeten zo weer op, hè? Ga meteen in een goede groep staan. De liedjes heb ik met ze ingestudeerd, dus mijn rol is nu uitgespeeld. Ik sta nu toe te kijken of ze het goed doen. En? Ja, ze doen het heel goed. Ja, gelukkig. Ja. I'm dreaming of a white Christmas
just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow, the snow. I said I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days, may your days, may your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Wij dromen van een wit Christfeest, zoals het jaar dit toch zeker. Bij zo'n mooi Christfeest, vol beeldjes als Christklokjes in de sneeuw. Wij dromen van een wit Christfeest en schreeuwen kaarten naar alles vreugd. Maar een mooie Christfeest voor een witte Christ, mij sneeuw erbij. Day